Ik heb gekozen voor het gedicht De Tuinman en de Deer. Skreun door P.N. van Eyck, oerzet door Harmen Wind. Ik vind het gewoon een heel mooi gedicht, omdat het heel erg schijn is dat de mens, hoe het ze altijd proberen, de deer toch nooit ontrinnen kunnen. On het wut is een Persisch eelman. Oe Remus draaf mijn tuinman van de molen, mijn wente in. Heer, heer, hark je mij om. Jensen, in het rooshof, knipte ik leed naar leed. Toen zeg ik efter mij, des die de deer. Ik waat kjel en vlechten, hastig als de brand. Maar zeg nog krekt het driegjen van zijn haan. Master jou hiest, ik zal hem de sporen jaan. Nog vader jong berik ik Ispahaan. Familie, oeren naar de Askje naam, ben ik in Cederhof de deertje kwam. Waarom, vreeg ik, want hij jou geen loot, voel jou doch mijn fijn sa op een hoed? Glimpjend anderte mij, de baddeneert te vervlechtje zoer. Ik wie verheerd dat je maas hier zijn werk nog stiet te dwaan, dat ik jongs helje mast in Ispahaan. Ik ben op het spoorkamer van dit gedicht toch het festival, dus de Vardagskrieg. En dat die ik om mij omdat ik in de eerste klasse van het BSNOD kwam mijn Friesleraar Ate Griepstra naar mij toe. We hadden nog een paar mensen nodig voor de Vardagskrieg, zo stond dat dwan wilde. Nou ja, ik vond het wel leuk, ik vond het wel prima, ik vond het wel best. En toen had ik daar een periode om mij in en toen in het tweede jaar ging ik terug naar de finale en dan moest ik zelf een vers uitkiezen. En mijn heid is altijd heel erg bezig met Friese poëzie. Dus die drukte mij dit in hand van is dit net wat om te dwan? En toen lees ik het terug en ik viel er wel, ja, je kinkt wel wat mij, weet wel, je zit wel wat in. Dus zo ben ik op dit gedicht gekomen eigenlijk. Dit ik jongs helje mast in Ispahaan. Veel zie toch op een bepaalde manier wel, op een bepaalde manier verriekt in kennis of zo. Dat zou maar even een mooi gedicht opdreunen kist. En het is vanzelf ik een visie van het leven die zeg maar altijd meeneemt. Want het is dan wel een gedicht wat geschreven is in, ik denk begin 20e eeuw. Maar het verhaal is al een stuk ouder, leeuw ik. Komt uit Iran. Dus ik had ook Sherlock Holmes doen, die serie waarin dat Sherlock die neemt dan echt dit verhaal en dan zei hij ja, ik had eigenlijk een hekel aan dit verhaal, want ik leeuw helemaal net in het lot. Ik leeuw helemaal net dat als ik de deer ontvlechtje, dat mij dan net lukt, weet je wel? Het lot bestiet net volgens hem, weet je wel? You always hated that story as a child. Why did you look surprised when you saw me this morning in Baghdad? I'm not sure I like it now. Because, said Death, I had an appointment with you tonight in Samara. En naar mijn mening bestiet het lot als zodanig echt net. Maar de deer, die komt wel. En daar is wel wist van wezen, zeg maar. Ja.